Projectontwikkelaar MAB mag doorgaan met de bouw van de B-Tower in het centrum van Rotterdam. De bouw lag sinds oktober stil nadat twee verdiepingen waren ingestort. Vijf bouwvakkers raakten gewond. Zowel het OM als de Onderzoeksraad voor Veiligheid doen nog onderzoek naar de oorzaak van het instorten. Ter hoogte van metrostation Kapellsebrug is vanmorgen een automobilist in botsing gekomen met een vrachtwagen. Het slachtoffer moest door de brandweer uit de wagen bevrijd worden en is zwaar gewond naar het ziekenhuis overgebracht. Zo'n 200 ouders hebben gisteravond in Spijkenisse een informatiebijeenkomst bezocht over een kinderpornozaak. Politie verdenkt een 39-jarige man uit Spijkenisse van seksueel misbruik en het maken van kinderporno. Er zijn tot nu toe 6 slachtoffertjes bekend, allemaal uit Spijkenisse Noord. De traumahelikopter in Rotterdam mag ook 's nachts worden ingezet. Het mobiel medisch team moest tot nu toe 's nachts met de auto uitrukken. De teams hebben een training gehad om te vliegen in het donker. De dag kan nog grijs van start gaan, maar in de loop de dag kan nog grijs van start gaan, maar in de loop van is het schitterend weer en ook vanmiddag zonnige periode. Het blijft overal droog, zonnige periode. Het blijft overal droog en bij een matige oosten tot noordoostenwind wordt het zo'n 7 of 8 graden.